Mijn naam is Dodo en hier ben ik met mijn gastheer, Carlos. Vandaag de laatste Homo erectus die is uitgestorven en een nieuw drankje dat is genaamd Cola. Maar we laten eerst beginnen met het slechte nieuws. De laatste Homo erectus is uitgestorven. Zijn naam was Jibolba en hij was 35. Jibolba is doodgaan toen een sabeltandtijger hem aanviel toen hij best was aan het plukken. Jibolba heeft een begrafenis gekregen onder de boom der leven. In het goede nieuws, we hebben een nieuw drankje ontworpen. Het heet Colalala. Het is gemaakt uit de bessen en een mintplant. En ja, dit is eigenlijk wat er nu gebeurt in het nieuws, want het is 12.000 jaar. Het is het jaar 12.000. En hier is onze weerman Ali. Het is hier prachtig weer. Het is hier 26 graden. De wind slaat noordwest. Ik ben in het land Duitsland. Ja, er is hier heel veel groen. Het is ook zonnig, dus laten we een paar mensen vragen wat ze van deze prachtig weer vinden. Meneer, mag je wat vragen? Wat vindt u van deze prachtig weer? Wat zei u? Dat is heerlijk weer. Oké, ga verder. Ja, wat moet ik eigenlijk vertellen? Van het weer. Het zal tijden gaan regenen. Het is eindelijk mooi weer. Oké, dankjewel meneer. Dankjewel. Dankjewel Dodo. Terug naar jou.